Er komen ambulanceposten bij. Ben je daar blij mee? Ja, ik verwacht wel dat wij daardoor sneller te plaatsen zijn bij patiënten. Verneem je hem dat mensen er ook klagen? Dat je hem te laat komen? Niet heel vaak, soms. Maar over het algemeen zijn wij, naar mijn idee, wel redelijk op tijd. Maar wat is nou het grote voordeel ervan dat er een aantal posten bij komen? Ja, het grootste voordeel is dat de patiëntveiligheid, dat we toch nog eerder te plaatsen zijn dan dat we al zijn. Maar maakt het dat u, denk je, die minuut? Ja, zeker. Zeker als je kijkt in reanimaties en dat soort levensbedreigende situaties, dan is het natuurlijk elke seconde die telt. Dus dan is een minuut dat is toch 60 seconden. We zijn onderweg naar het Dolfplein 94 in Leeuwarden. Dus dan in die zin zijn wij er wel blij mee. Dolfplein.